Hoi! Voor de verandering ga ik deze keer een video opnemen in het Nederlands. Het is altijd even wennen. De laatste keer dat ik dit gedaan heb was ongeveer 4 of misschien wel 5 jaar geleden. En omdat ik eigenlijk in het dagelijks leven hier in Londen, waar ik nu ben, helemaal geen Nederlands spreek, duurt het altijd een tijdje voordat mijn accent zich weer aanpast. Hoewel iedereen die ik tegenkom in Nederland nog steeds zegt dat mijn Nederlands super Engels of Amerikaans klinkt. Terwijl ik het zelf absoluut niet kan horen. Op het moment zijn we in Oost-Londen, waar ik woon. Achter me kan je hier een haven zien. En ik dacht dat dat misschien wel een leuke locatie was om deze video op te nemen. Ik heb op Twitter gevraagd of mensen mij vragen konden sturen over Nederland, de Nederlandse taal, wonen in Londen en dat soort dingen. Dus ik ga nu ook die vragen vertalen, want de meeste zijn in het Engels gekomen natuurlijk. Oké, vraag nummer 1. Hoe verschilt de Nederlandse manier van leven met de Engelse manier van leven? En kan je misschien een paar voorbeelden noemen? Het is af en toe een beetje moeilijk voor mij om te vergelijken, want ik was in Nederland natuurlijk scholier en dan student in een dorp. En nu woon ik in Londen, een gigantische stad met een fulltime baan. Dus ik heb nooit bijvoorbeeld in Amsterdam gewoond. In een soort vanzelfde situatie, maar er zijn natuurlijk een aantal dingen die heel duidelijk anders zijn. Er wordt hier amper gefietst. En als mensen fietsen, dan is het echt bijna altijd racefietsen. Dus mensen gaan heel veel met het openbaar vervoer, eigenlijk voornamelijk, of met Uber. Het fietsen mis ik heel erg aan Nederland. Dat geeft je gewoon heel veel vrijheid en het is gratis. Vaak als ik het met mensen over de middelbare school heb, dan merk ik toch wel dat er ook een groot verschil tussen zit. Hoe het in Nederland meer een beetje relaxed is en dat je eigenlijk in Engeland dat het heel competitief is. Dat mensen echt goede cijfers moeten halen of er heel hard voor moeten werken om naar een bepaalde, zelfs middelbare school te kunnen of naar een hogere school. En ik heb het gevoel dat dat in Nederland ja, toch iets minder is. En wat je natuurlijk ook heel veel hebt hier is even naar de kroeg, na je werk met alle collega's. Soms om 4 uur, 5 uur 's middags op een vrijdag om flink wat bier te drinken. In Nederland ga je dan af en toe in de zon zitten op een terrasje misschien. Maar het drinken is hier toch wel wat meer dan in Nederland. Iemand heeft ook gevraagd wat is mijn favoriete stad? Of welk gedeelte van het platteland als ik dat fijner vind. En of ik als ik weer zou mogen kiezen, of ik dan weer naar Leiden zou gaan om daar te studeren. Favoriete stad? Ik vind Leiden heel erg leuk. Ik vind Amsterdam ook echt heel gaaf. Ik wil Amsterdam best nog wel wat beter leren kennen. En eigenlijk heb ik, terwijl ik in Nederland heb gewoond, echt 23 jaar, bijna mijn hele leven, helemaal niet zoveel verschillende steden gezien. Dus nu eigenlijk als ik naar Nederland ga, dan wil ik graag nieuwe steden ontdekken. Dus ik ben naar Groningen geweest. Ik ben naar Gouda geweest dit jaar. Utrecht is ook heel gaaf. Of ik weer in Leiden zou gaan studeren? Ja, ik denk het wel. Maar misschien dat ik dan mijn master in een andere stad was gaan doen. Als ik er nu over nadenk, dan was bijvoorbeeld in Amsterdam studeren heel gaaf geweest om daar een tijdje te wonen. Maar ik denk gewoon niet dat ik er toen klaar voor was. En ik vond het echt heel leuk om in Leiden te studeren. De professoren waren heel leuk. De opleiding was heel leuk. De volgende vraag is of ik het gevoel heb dat ik mijn Nederlands een beetje kwijt aan het raken ben. Ja, af en toe wel. Ik gebruik het eigenlijk niet heel veel. Ik vind het met spreken nog wel meevallen. Ik vind dat ik me nog wel goed genoeg kan uitdrukken. Maar als ik ooit naar Nederland zou terug verhuizen en daar een baan zou krijgen en bijvoorbeeld social media zou doen of echt vaak e-mailtjes moeten sturen, dan moet ik toch wel weer even wennen, denk ik. Maar als ik dan in Nederland gewoon dan gaat het waarschijnlijk hopelijk vanzelf wel weer goed komen. Iemand had ook gevraagd of ik ooit permanent terug zou verhuizen naar Nederland. Nou, ik denk niet dat ik ooit permanent zou zeggen, want je weet natuurlijk nooit waar je gaat wonen. Het lijkt me wel heel leuk om ook weer een tijdje in Nederland te wonen. Voorlopig zit ik hier nog goed in Londen. Ik heb een baan, ik heb een vriendengroep en een vriend. En dan ga je niet zomaar verhuizen, zeg maar. Maar om ooit wel weer een tijdje in Nederland te wonen, dat lijkt me heel leuk. Ik iemand die 1 jaar in Nederland heeft gewoond, nadat ze in het Verenigd Koninkrijk heeft gewoond. En ze zegt, wat voor advies heb je om Nederland niet te missen? Wat bij mij heel erg helpt is dat ik een aantal Nederlandse vloggers kijk. En af en toe kijk ik ook Nederlandse tv-programma's. En heb je toch het gevoel dat je een stukje van Nederland een beetje te zien krijgt. Wat zijn wat ware en niet ware ideeën of stereotypen die mensen hebben over Nederland of Nederlanders? Ik denk dat wij als Nederlanders denken dat mensen heel veel over ons weten en stereotypen hebben. Maar eigenlijk over het algemeen merk ik dat zelfs in Engeland weten mensen soms gewoon niet waar Nederland is. Behalve zeg maar drugs en Amsterdam. Hebben ze niet echt een idee van wat Nederland nou is of zo. Af en toe heb je het stereotype dat Nederlanders inderdaad een beetje bot zijn. Ik denk dat dat af en toe ook wel waar is. Soms komt het een beetje door een combinatie, denk ik, van de Nederlandse gewoontes en dan een klein beetje taalbarrière. Om in het Engels beleefd te zijn heb je eigenlijk zoveel woorden soort van nodig om het heel netjes te maken. Dat
als je soms de Nederlandse versie in het Engels zegt, is het gewoon nog niet beleefd genoeg. En ik denk dat het daar soms ook wel vandaan komt. Dit is een vraag over mijn studie. Ik heb Engelse taal en cultuur gestudeerd in Leiden. En iemand zegt, heb je advies voor een toekomstige Engelse literatuur- en cultuurstudent? Als eerste heel veel Engelse en vooral als je Brits doet, Britse tv kijken. Bijvoorbeeld als je stand-up comedy kijkt. Ik kreeg heel snel door dat als je dat een beetje snapt en als je de grapjes snapt en als je alle namen herkent die ze gebruiken, dan begint er eigenlijk een beetje te komen. Ik kon gewoon vloeiend Engels spreken toen ik naar Engeland ging. Maar ik merkte dat dit heel erg misging als het ging om politici en beroemdheden en dat soort dingen. Ik kende gewoon helemaal niemand. Dus als ik dan mensen tegenkwam en ze hadden het over iets of ze maakten een grapje, dan snapte ik er eigenlijk niks van. En dat gebeurt nog steeds elke dag. En verder gewoon zoveel mogelijk lezen en gewoon goede aantekeningen maken. Daar kom je heel ver mee. De allerlaatste vraag. Wat voelt meer als thuis op dit moment? Engeland of Nederland? Ik heb toch het gevoel dat als ik naar Nederland ga, dat ik niet meer helemaal snap hoe alles werkt. Ik ben pas 5 jaar weg. Ik ben 5 jaar geleden naar Londen verhuisd. En er zijn gewoon allemaal kleine dingetjes die ik dan opeens niet meer snap of zo. Of dat ik denk, oh, die winkels zijn veranderd. Of, oh, hoe werkt de buskaart ook alweer? Het is niet zo erg. Ik voel me best nog wel thuis in Nederland. Mensen horen inderdaad wel aan mijn accent dat het een beetje anders is. Maar het voelt wel als thuis. Maar toch voelt Londen misschien meer als thuis. Hoewel ik me in Nederland af en toe wat, niet veiliger voel. Maar meer dat ik denk, oké, hier in Nederland weet ik hoe alles geregeld is. En hoewel ik dat in Engeland, moet ik dat allemaal nog een beetje meer uitzoeken. Dus af en toe zijn er gewoon bepaalde dingen waarvan ik echt denk, ik heb geen idee hoe ik dit in hemelsnaam moet gaan regelen hier. Dus ja, ik denk een beetje allebei eigenlijk. Oké, dat waren alle vragen voor vandaag. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om een video een keer in het Nederlands te zien. Vanuit een locatie in Londen. En misschien doe ik dit binnenkort nog wel een keertje als jullie het leuk vonden. Misschien met een ander thema. Ja, dat is het eigenlijk wel. Bedankt voor het kijken. Doei!